In het kader van de Nationale Voorleesweek reisde burgemeester Michiel Uiterhaag af naar basisschool Sint-Oda in IJsselstein. De leerlingen luisterden aandachtig naar de burgemeester die voorlas uit de boeken Help in Verrassing en Juf Braaksel. Maar wat? Dat is nog een verrassing. En daar hou ik helemaal niet van, Hubert August. De afgelopen week in het kader van de Nationale Voorleesdagen is er een soort leerkrachtenhussel geweest. Leerkrachten hebben in andere groepen voorgelezen, dus dat is 2 keer gebeurd. En ja, we hebben dus een boek voorgelezen, zodat kinderen ook een keer in aanraking komen met een andere meester of juf die komt voorlezen. En het is altijd leuk om bij een voorleesactiviteit bijvoorbeeld ook het boek een stukje voor te lezen, zodat kinderen nieuwsgierig gemaakt worden naar, oh, dat is een leuk boek. Misschien wil ik dat zelf wel een keer gaan lezen. Wij lezen dus heel erg veel en dat doen we al jaren. En we willen graag kinderen heel veel leesplezier laten beleven. En hoe kun je dat nou bereiken? Door de favoriete schrijvers is iets te laten zeggen tegen onze kinderen. Dus we hebben een mail gestuurd. Geef onze kinderen eens een complimentje of zeg eens dat je het zo leuk vindt dat ze zoveel lezen. We hebben enorm veel reacties op gekregen. Dus in de vorm van filmpjes, boeken, mailtjes, kaarten. Ik ga nog niet alles verklappen, want we zijn nu in week 3 en we hebben nog een week of 10 te gaan, denk ik. Iedere week 2 kinderboekenschrijvers die iets tegen onze kinderen zeggen middels een filmpje of een kaartje. Ja, een hoop bekende namen, denk ik. Ja, van wie hebben jullie zoal post gekregen? Ja, ik ga er dan toch al een paar verklappen, maar dan zien ze het filmpje nog wel. Jacques Vriends, heel bekend. Iris Boter, Geronimo Stilton. Ted van Lieshout was de eerste, die had binnen een uur een mailtje gestuurd, een filmpje. Volgende week een hele bekende cabaretier die heel druk is. Verder zeg ik niks. De burgemeester komt op bezoek. Ja, hoe zijn jullie daar op het idee gekomen? Nou, ook om kinderen weer te motiveren om te gaan lezen, vonden wij het wel leuk om een bekend iemand, zeg maar, te vragen om hier voor te komen lezen. En ja, ook daar weer de kinderen mee te motiveren om weer zelf meer te gaan lezen. Ja, zelf lezen, dat is natuurlijk belangrijk. Daar zijn jullie als school ook wel fanatiek mee bezig volgens mij, hè? Of niet, om de kinderen te stimuleren om te lezen? Wij zijn een listschool. En list gebruiken we als afkorting lezen is top. En daar wordt vooral ingestoken op leesplezier. En kinderen te motiveren om zelf leuke boeken te lezen. Kinderen kiezen ook zelf hun boeken. En dan wordt eigenlijk elke dag zeg maar een half uur besteed aan zelf lezen. Kinderen zeggen soms na een half uur lezen van moeten we nu al stoppen, ik wil nog doorlezen. Nou, en dan hebben we denk ik bereikt wat we willen bereiken. Ja, en zie je dat ook terug in het leesniveau? Ja, wij zien dat zeker terug in het leesniveau, maar wij vinden het leesplezier nog belangrijker. Want heb je plezier in lezen, ga je meer lezen en gaat het niveau vanzelf omhoog.